Heet jullie dochter Ayla? Nee, dat was... We hadden een pony, Ayla. Dat was wel de bedoeling, maar we hebben ondertussen een pony gekregen, Ayla. Daar liep er niet goed mee af. En toen hebben we gekozen voor de naam Tura. En ook uit een boek van Gene Animal? Nee, van... Thea Beckman. Thea Beckman, ja. Oh! Kruistocht in Spijkerbroek. Nee. Ja, die heeft hij wel geschreven, maar die heeft de kinderen van moeder maar Kruistocht in Spijkerbroek, dat was een van mijn favoriete boeken in mijn toen ik nog in jouw jeugd. klein basje was. Ja, maar inderdaad, die schrijfster. En daar hebben we de naam Tura uitgekozen. En Tura is in de boeken een Inuit-prinses, dus iemand met een Eskimo-achtergrond. Ja? En dat klopt, dat past er veel beter bij. Ayla is in het boek een langbenige dame. Nou, je ziet onze gestalte, daar komt nooit een langbenige dame uit. En blond en zij is heel donker. Oké. Tuur was ravenzwart tussen geboren. Oké, voordat we naar Yonda gaan, want dat is dan wel rocket science. Ja, letterlijk. Even nog het logo van jullie dochter, van Tura. Staat onder de haak. Ja, dat zijn allemaal die kleurtjes. Ja. Waarom is inclusiviteit zo belangrijk voor jullie dochter? Voor ons allemaal, maar voor haar. Zij vindt het belangrijk dat iedereen, hoe je ook bent en wat je ook in je verleden hebt meegemaakt, wat je met je meedraagt, dat je erbij hoort. Zij heeft een pestverleden. Dat kennen wij helaas als ouders ook. Op een gegeven moment is daarbij geholpen. En zij is nou iemand die, hoe zegt het netjes, de misfits om zich heen verzamelt. En voor iedereen ruimte schept. Ja. En wij hebben hier altijd gezegd, bij ons aan tafel is altijd ruimte voor eentje meer. Dus die inclusiviteit is wel heel belangrijk voor ons. Ja. Goh, wat een mooi gezin. Cool. Ja. We klooien hem een beetje in. En zij is student social work. Bescheiden. Zij is student? Social work. Ja, in Ede nu. Dus dat past. In Nijmegen? Nee, Ede. Ede, oké. Ja, daar heeft ze met de inclusiviteit nog wel eens wat discussies. Maar... in de Bijbelbelt in Ede. Dat is nog wel eens een uitdaging om de inclusiviteit daar te bewaken. Dat is best wel een... Desalniettemin een mooi verhaal dat als je het vroeger zo moeilijk gehad hebt met pestgedrag en zo, maar ik denk dat dat vaker gebeurt, dat juist de mensen zijn die een heel breed perspectief hebben. Ervaringsdeskundig, hè? Ja. We gaan even naar Yonda. Yonda die gaat wel even hier naartoe, maar dan is hij verzoekt om eigenlijk van hier af te filmen. Ah, daar komt hij al. Yonda, all yours. Dank je. Goedemiddag. Wij hebben begrepen dat we even op afstand moeten blijven. Ja, het is echt serieus rocket science. Dit is rocket science, ja. We maken hier de brandstof voor onze opkomende raket. En die hopelijk lanceren wij die op de 22 maart. Mag ik even je embleem zien? Jazeker. Dit is, ik zal het een beetje afdoen zo. Ja, zeker. Kijk. Dit is Aquilo Rocket Team in Holland-Delft. En wij maken dan, sinds 2014 maken wij raketten. Die maken we dan helemaal zelf. En dan testen wij die op een militair terrein in Nederland. Wauw. Dus dat doe je al 10 jaar? Nou, wij als team doen we dat al 10 jaar. Ik doe dit sinds een aantal jaar geleden. Als een aantal jaar, 1,5 jaar geleden is, ben ik hier aan begonnen. Dit is het maken van de brandstof, dat is iets gevoeliger ook qua legaal. Dus we moeten een beetje voorzichtig mee zijn, vandaar ook dat het niet zomaar dichtbij is. Maar ja. Nee, wij nemen met alles genoegen wat jullie aan ons opleggen, aan veiligheidsmaatregelen. Want dit kom je niet elke dag tegen. Nee, dit absoluut niet. En je ouders maakten de vergelijking tussen jullie en de studenten die we elk jaar weer in de publiciteit zien, die solar auto's maken, die dan bijvoorbeeld in Australië of zo altijd hoge ogen gooien, want meestal worden ze wel eerste, geloof ik. Is er in jullie geval ook een competitie? Ja, er is een Europese competitie. Er zijn meerdere competities, maar een daarvan is EUROC. European Rocketry Challenge. En dat is meestal in Portugal. Daar zouden wij in 2023 aan meedoen, maar 22 zelfs aan meedoen, maar dat is ons helaas toen niet gelukt. Maar die competities zijn er. Er zijn ook meerdere teams in Nederland die daar nog wel eens aan meedoen. Dus je hebt bijvoorbeeld het grootste studententeam in Nederland, en wij zijn dan Aquilo als tweede team van Nederland. Nou ja,
zijn nog wel meer teams, maar we vinden zelf van tweede natuurlijk. Tuurlijk. Nee, tuurlijk. Wat is voor jullie belangrijk als je bezig bent met het ontwikkelen van brandstof voor raketten? Heeft dat ook te maken met milieu bijvoorbeeld? Voor ons is de eerste stap natuurlijk veiligheid en dat legaal is. Dus daar hebben we ons heel erg ons best mee gedaan om dit zo goed mogelijk en zo veilig mogelijk te ontwikkelen. Want wij doen dit ook pas sinds ongeveer een jaar dat we het helemaal zelf doen. De milieu het is leuk om daaraan te denken. Helaas bij dit soort raketbrandstof, dus vaste raketbrandstof, is dat heel moeilijk daadwerkelijk te doen. Eigenlijk komt er niet heel veel in voor. Het werkt, het is verbranding per definitie, anders komen we niet omhoog. Dus dan is het moeilijk. Maar goed, de brandstof die wij hier gebruiken is veilig. Wat er van verbrandt is ook niet heel schadelijk. Zeg maar, er zitten geen kankerverwekkende stoffen direct in de brandstof of zoiets dergelijks. Dus in die zin kijken we er wel naar en proberen het wel zo veilig mogelijk te doen, want wij moeten het ook kunnen testen en zelf kunnen maken. Maar het is niet zo dat we een hele studie doen over wat de precieze resultaten zijn van de koolstofdioxide bijvoorbeeld die we uitstoten. Wanneer gaan jullie weer iets lanceren? Wij lanceren op de 22e maart. Dus de 22e maart rond, dus ik geloof 10:30 of zo, 's ochtends lanceren wij. We hebben op ons YouTube kanaal dan een livestream ook staan. Hoe spannend is dat? Vrij spannend. Ik ben nu, vorig jaar hebben we natuurlijk ook een keer gelanceerd. Dat is toen helaas niet helemaal volgens plan gegaan. Lag dat aan de raket of aan de brandstof? Dat lag aan de brandstof in dit geval. Okay. Dat was de tweede keer dat we het zelf hadden gedaan. En toen was het niet helemaal naar behoren gedaan. En uiteindelijk, we hebben daarmee geprobeerd, maar dat bleek eigenlijk niet goed genoeg te zijn. Wat zijn jouw doelen eigenlijk? Waar wil je naartoe? Sky is the limit? Sky is the limit. Nou ja, momenteel, ik ben dus bij een studie soort van de luchtvaarttechniek in Delft, in Holland. Daar studeer ik natuurlijk. Mijn doel is uiteindelijk om weer richting de ruimtevaartkant meer te gaan, richting de raketbouw. En dat vind ik persoonlijk heel erg leuk en heel erg interessant. Dus waar ik mij vooral mee bezig hou met dit is de propulsie, dus de raketmotor en de veiligheid. En die kant wil ik ook mij naartoe ontwikkelen om dat soort rollen op te nemen en dat soort verantwoordelijkheid te nemen. Nu je toch voor me staat, John, maak ik even van de gelegenheid gebruik om jou een soort van hamvraag te stellen. Okay. Hoe lang duurt het voordat want we zijn druk bezig met de mensheid om deze planeet naar de kloten te helpen. Ja. Is het reëel om aan te nemen dat wij mensen straks op een andere planeet leven? Of tijdelijk? Ik denk dat dat wel reëel is. Ik denk zelfs dat het zal niet binnen 10 jaar gebeuren, denk ik. Maar ik denk wel dat het zeer snel op relatief korte termijn gebeurt. Dat wij een voet op een andere planeet zetten. Of we daar permanent blijven, dat is lastig. Kijk, de aarde staat op een heel mooi plekje in ons zonnestelsel en dat is moeilijk te vervangen. En dus op die manier echt een volledig autonoom andere planeet bewonen is moeilijk. Maar bijvoorbeeld een basis, weet je wel? Een basis zie ik zeker gebeuren, ja. En dat is op korte termijn in de ruimtevaarttermen, maar misschien niet op korte termijn in de politieke of dat soort dingen termijn. Er zijn nog van die miljardairs, hè? Ja. Die de ruimte ingaan, hè? Mm-hmm. Eerste vraag, wil je zelf een keer de ruimte in? Ja, maar ik sta er ook niet op te trappen. Het is geen must. Het is geen must. Ik zou het leuk vinden om een keer te gaan. Maar de techniek moet een beetje verder zijn. Het moet iets regulierder zijn dan momenteel, denk ik. Ja, want je moet ook een zak geld meenemen. Hè? Ja, dat heb ik nou niet echt, zeg maar. Blijf toch studentje. Ja. En dan, wat vind je, want ik zei net, het is voor jou geen must. Ik zei bijna Musk. Ja. Maar wat vind je van al die rijke mannen die dat soort tripjes organiseren? Het is, als je specifiek naar Musk of bijvoorbeeld Bezos kijkt. Jeff Bezos. Jeff Bezos. Het is een beetje een tweestrijd in mij. Want aan de ene kant zie ik een hele hoop goeds gebeuren in de ruimtevaartindustrie. En daar ben ik heel enthousiast over.
Maar de personen zelf en hoe die omgaan met andere mensen, hoe die omgaan met hun geld, hoe die omgaan met dit soort ventures, daar ben ik niet zo heel erg tevreden mee, laat ik zo zeggen. Ze zouden met hun geld ook betere dingen kunnen doen. Ja, ze zouden betere dingen kunnen doen, maar ook bijvoorbeeld mensen beter kunnen behandelen. Dus bijvoorbeeld kijk je naar de werknemers, kijk je naar dat soort dingen. Dus daar zit bij mij de tweestrijd. Maar vervolgens, ja, wat ze voor de ruimtevaartindustrie doen. Ik bedoel, wat SpaceX in de afgelopen 10, 15 jaar heeft gedaan. Ja, de hele industrie is over kop gegooid. Het is een stroomversnelling gekomen, ja, absoluut, Veel absoluut. En dat merk je niet alleen in de industrie, maar ook naar de mensen die er interesse in hebben. En bijvoorbeeld onze opleiding die er steeds meer naartoe gaat. En dat vind ik weer interessant en leuk. Hoe ver ben je in je studie op dit Ik zit nu in mijn 3e jaar. Dus ik heb nog, het is een hbo-opleiding, dus ik moet nog 1,5 jaar ongeveer. En dan ben ik klaar met mijn bachelors. En dan, waar ik dan naartoe ga, een master of het werkveld in, dat weet ik nog niet precies. Lopen ze nog niet stiekem aan je te trekken zo? Van, nou ja, hier en daar heb je wel wat interesse natuurlijk, absoluut. Dus het is een aantal bedrijven die hebben echt wel interesse in wat wij doen. Maar het Nederlandse ruimtevaartbedrijf of ruimtevaartindustrie wat betreft lanceerders, dus echt waar ik mij specifiek mee bezig hou, dat is niet zo heel groot. Dus daar zijn we ook intern met allerlei teams samen een beetje mee bezig om dat een beetje op gang te brengen. En te kijken van, hey, kunnen we dat ergens mee helpen om dat op nationaal niveau iets omhoog te brengen. Super cool, man. En dat komen wij gewoon op een zaterdag komen wij dit tegen in een wei. Ja. Bij het huis van je ouders.